Wat een fantastische dag, joh. Zinnen en nog eens zinnen. Ja, het begon van de morgen nog maar wat gledens en soms de autorutten schrapjen, maar het waartype joh today wie geweldig. Hoewel de wien wat koud aanvielde, die helle ik wat aan. Joen en vannacht, misschien beginnen we op lichte frost, min 2 graden, zo ik zomaar min 3 willen kennen. Op de eiland plus 2 en een vrij heldere nacht, maar staar gewoon meer bewolking. En dan de wind, die komt uit noordelijke richting, die is zwak of matig. En dan letter vannacht, maar ik denk dat het pas meneer Petit is, Rijn, maar ik kom eens op IJssel, dus kom eens op Gledens. En het geldt voor de eerste uren meneer. Verder hebben we daarna een droogwaarperiode en is het op de meeste plekken bewolkt. Een glimpje zinnen? Nou, misschien, maar ik denk dat we dat net helden. De temperatuur op het vasteland zijn 4 graden, op eiland zijn 6 graden. En de wind, nou, die komt morgen uit het noorden, noordwesten en die zal matig wezen. In de nacht geen frost, wel wat ruim denk ik. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Sneeuw en sneeuw 2 dagen maar meest bewolkt waren of heel dal bewolkt. De zinnen had het dreig. Temperaturen 4 of 6 graden. Dan komen we bij de manje te lonen, maar 4 graden nu daar, 1 graad in de nacht. Ja, en als het dan eens een keer wat opkleurt, hij kon ze wat frost aan de groen. Maar dan blijft het ik hier en daar bij. En ik manje, liet het een droege dag te worden. We met hem aan, maar weer even in het waarschuwen.